NASA's Solar Dynamics Observatory listens to the sun. The sound it picks up is too deep for humans to hear. But if you speed up 40 days recording into a few seconds, this is what you get. Lucas, paas nou eens gewoon een normale paas! Kanker Braziliaan, ga katoen plukken ofzo. Ja, ga muren schilderen voor geld. Lucas! Lucas! Ik zweer je bent kankerlijk! Nee, hij kan het niet! Hij kan het niet! Nee! Ik heb kankercorner! Kanker toch op, man! Kanker, Lucas! Je bent kanker! Lucas! It's the sound of chaos.